daarom wil ik Oja vragen om het eerste exemplaar in ontvangst te nemen. Dat had je dat toch niet om te doen? Dankjewel. Dit hadden we niet afgesproken. Dit hadden we niet afgesproken. Voor dit jaar hebben we dit als symbool. In plaats van het gebreide is het geborduurd. They say everything can be replaced. They say every distance is not near. So I remember every face of every man who put me here. I see my light come shining to the east. Any day now, any way now, I shall be released. They say every man needs protection. They say that every... Waar eens een vorm stond, staat nu iets vormloos. Wat vormloos is, ontstaat. Laat het lijden levend zien. Je zinnen prikkelen de woordenman in mij. Dat wat je schrijft, komt immers aan in een veilige haven. De wereld die je schept, in klein aaneengesloten, vertelt me wie je bent, zonder te kennen. Ontspannen lees ik je terug naar oude waarden, met een randje scherpte in het vizier. Rommel met mijn hoofd, laat niets onvermeld dat nergens toe leidt. Juist daarin wil ik wonen en worden opgeschrikt. Ik heb wel zoveel mogelijk gedichten uitgezocht die een klein beetje verband houden met de beeldende kunst, omdat het hier toch een galerie is. Ik begin met een zelfportret. Het onbegonnen werk is wit, een vlak voor niks. Dat graait naar licht en wacht op wording, want het oog wil ook nog wat. Ik ontleed het zicht, herschep tot stijlvast voortbestaan. Het wit is vlees geworden. Ik wil beginnen met een stukje dat we wel eens doen met de fruitcompagnie. Het regent, het giet, de stad wordt aan het oog ontnomen. Hoe moet ik hier dromen? Ik heb mijn palet een andere pet opgezet. Maar ik wil een feest. Ik wil zuipen als een beest. Ik wil een boerenbreugelfeest. Maar iedereen is weg. En het regent, het giet. De stad wordt aan het oog ontnomen. En is het hier Leiden? Waar zijn dan die ronde boerenmeiden? De luiken dicht, de ogen toe, de mensen moe. De avondklok heeft geslagen, niemand op straat om nog iets te vragen, alleen het gilde van dievenklauw gaat het rinkelen. En het regent, het giet, de stad wordt aan het oog ontnomen. Hoe moet ik dromen, mijn penselen doek laten strelen, als ik niet mijn liefde, mijn grappen kan delen? Alleen sta ik voor het linnen, waarom huil ik van binnen? Misschien omdat het regent, omdat het giet, de stad aan het oog ontnomen wordt. Ik kom niet veel te kort. Ik heb een vuur, ik heb een vrouw. Maar hoe moet ik dromen tot de muzen komen? Ik ben alleen en mijn naam is Jan Steen. Prostituee. Haar borsten liggen voor het raam. In kanten decoratie. De billen, onzichtbaar, verlangend opgepusht, blozend in het roze rood. Wat schijnt, bedriegt. Loos. Hij vergat de antwoorden naar de schuifdeuren van de handelsbanken waar hij niets meer te zoeken had. Na de winkelpuien van het voordeel burgerdom. Hij dreef af naar de torens gebouwd voor zijn geboorte. Hij zag een lach die aandacht zocht. De warmte van een vrouw.
Zij greep tevergeefs de stenen vast, de duiven op de transen, en niets meer dan haar plastic tas. Na modeschoenen en de toonbank is zij naakt. De mode sleet haar jeugd, breekbaarheid in zwart. Toch bleef zij met haar omslagdoek gekleed in het licht van de schemering, bij dag, bij nacht. Als ik over straat loop, probeer de dame met te verleiden. Ik kan er niet tegen, ook al ben ik zo bescheiden. Het lijkt goedkoop, ze proberen te verleiden. Eigenlijk moet je er niet naar kijken. Afgelopen, ja, kom op. Dit is voor mijn goddelijke consumptiemaatschappij. Mensen staan voor de figuren in de rij. Alleen spullen maken mensen tegenwoordig blij. De winkels lachen zich rot, wanneer is het voorbij? Kinderen in derde wereldlanden hebben lastig, maar wij willen gewoon je handen in de lucht. Ja, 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 oké. Komt-ie, druk, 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 dat is het in mijn hoofd. Maar ik moet mijn toets leren, dat is echt niet over. Kom de tijd maar stoppen. Yo, ik ben boos, er komen geen woorden binnen, kan niks verzinnen. Ben inspiratieloos, eerst schreef ik over de waarheid. Als ik dat nu probeer, kom ik in een taalstrijd. Ik heb de mijn echtheid, dat was de boosheid. Dat is verleden tijd, ik heb schijt aan mijn rijmschema. Kon ik maar komen aan het thema. Mijn woordenschat wordt slechter, ik probeer mijn eigen stijl te houden. Ik ben echter, probeer te denken met de pen in de linker, papier in de rechterhand. Hey, oh, hey, oh. Inspiratie kunnen als het goed is, ben je blij en opgelucht. Met een diepe zucht, leg ik mijn pen neer. Vroeger was ik scherp als een speer, maar nu niet meer. Ik ben bot, maar ook goed op slot. It was one too many birthdays. All the fours, 44. Two times two little ducks. You were one past 42. And two before the jukebox stars on 45. What was your hit? Something from the golden decade, the 1970s, but you lost and drank and lost. One less to celebrate, as you did at home, at school, at uni, at work, in the pub with your mates, without them, with your wife, without her, with a bottle, then with another, at home. If you had ever stepped out of your head, a world of jet-set drug-dealing spies in Cuba, given up your work as a junkie brewery rep on an oil rig sailing the North Sea, We all would have swum through a river of vodka or crawled on our knees on broken beer bottles to give you one more, 10 more, 30 more birthdays. If you'd only bothered to ask, to try, to say, but it was one too many steps, it was one too many doors, it was one too many things to stop and tell us why. It was just one too many birthdays for you. Wait. Wait and wonder. Read signs about claustrophobia, heart conditions, dizziness and seasickness. Wait some more, then start up. Beep, popping, bop, bop, odd. Body, no pants, bare butt, boobs, baby, beep, peeps, people, bed, hopping, bottoms, bare bodies, bopping, bras, burning. Beep, bop, be, odd, beep, pop, peep, pop, beep, boops, boops, Betty, oops, Bobby, be, a poop, peep, oop, bobby, bop, beep, bop, bling, parker, beep, bop, bed. Ding dong, de dag belt aan, roept kletterend door mijn brievenbus. Ik ben mooi, ik ben mooi. En ik open de deur, gebruik drempel als duikplank en mijn bommetje maakt kringen in haar stralend blauw gezicht. Haar licht druipt kruipend als een lepel bloemenhoning. En mijn ogen worden zoet op een dag als deze. Dans ik me naar de lippen van het land, waar de zee haar stevig kust en ruisend fluistert. Ik ben mooi, ook ik ben mooi. En ik ben gelukkig op een dag als deze. Voor liefde in de cel, nou en? Laat mij iemand zijn die sterft in plaats van iemand die ziet sterven. Wat te doen als iemand sterft van wie je zielswil houdt? Dankjewel.